De comeback van Arjen Robben. Arjen Robben. Arjen Robben. Arjen Robben Arjen Robben. Arjen Robben. De grote Arjen Robben werkt aan zijn terugkeer als profvoetballer. Verloren zoon komt terug naar FC Groningen. Een terugkeer als speler van FC Groningen. Het begon te kriebelen en nu is het mijn missie. Ik werk aan een comeback als voetballer bij de FC. Volgend seizoen voetbalt de grote Arjen Robben dus terug in het groen en het wit. Arjen Robben is weer thuis. Terugkeer van Robben op de Nederlandse velden is het gesprek van de dag bij oude bekenden en analisten. Het was vrijdagavond, zaterdag om 5 uur werd hij gepresenteerd. En ik was op die vrijdagavond was ik in de stad, want een van mijn allerbeste vrienden, daar vierden we de vrijgezellenparty van. En nou ja, dat was 's middags al begonnen. Dus toen in de loop van die vrijgezellenparty, we waren stevig aan de drank. Toen begon het ineens te rommelen en kreeg ik allerlei WhatsAppjes van, weet jij iets van dat Robben terugkomt bij FC Groningen, dat hij morgen wordt gepresenteerd. Nou, ik verwees het echt allemaal naar de land der fabelen. Je krijgt wel vaker natuurlijk als clubwatcher krijg je wel geruchten te horen. Dus ik geloof er echt helemaal niets van. Hoe kreeg ze een aankondiging mee? Nou, dat was van mijn vrouw. die zat voor de tv, denk ik. Nou, mijn vrouw die heeft mij daarvan, die zat in de auto en die kwam helemaal opgewonden thuis. Ze zegt, ja, onze vriend gaat... Ja, Sophie vindt Arjen erg leuk. Onze vriend gaat het gewoon doen. En die riep ineens van, Robben gaat zijn rentree maken. Ik zeg, ja, dat zal wel. Ja, en, jij gelooft in het niet? Nee, dat geloof ik niet. En bij FC Groningen. Ik zei, nou ja, hoe is dat nou toch in vredesnaam mogelijk? Kijk, ik had het nog wel op een gegeven moment verwacht. Toen hij stopte bij Bayern München. Ik denk, nou, misschien dat hij nog een jaartje bij FC Groningen gaat spelen. Maar een jongen die een jaar niet gespeeld heeft. Ik ken geen voorbeelden van spelers die waarvan dat geldt. Dus ik geloofde eerst eigenlijk niet. Ik denk, onwaarschijnlijk. Maar het werd, gedurende de avond werd het steeds nadrukkelijker, kwam dat gerucht sijpelde door. En ja, ik vond de vrijgezellenparty te mooi om die ervoor te onderbreken. Dus ik ben ook gewoon doorgegaan met het feest. Maar ja... Ik hield er op het eind van die vrijdagavond, het kan ook de drank zijn geweest, maar hield ik er wel rekening mee van, goh, zou er misschien toch een heel klein kerntje van waarheid in zitten. Ontzettend leuk. Gewoon leuk dat je gewoon een jaar gestopt bent. Heel Europa, alle topclubs hebben nog achter je aangezeten. Mark van Bommel in de vlekken, die heeft 121 keer gebeld van Arjen toen die stopte, kom alsjeblieft bij PSV. En dan kiest hij voor Groningen. Het was voor mij een soort van, goh. Wat ben jij een leuke, gewone jongen die eigenlijk gewoon het liefst met zijn vrienden voetbalt. Om de hoek, op je fiets. Ongeloof maakte zich van mijn meester, moet ik eerlijk zeggen. Want wie verwacht nou dat een speler van 36 jaar, die al een jaar stil ligt, die afscheid heeft genomen, heel bewust, hè, want hij heeft er toen ook heel lang over nagedacht, voordat hij zei van nou, dit was het, er gaat een hele mooie strik om mijn carrière en we gaan van de rest van het leven genieten. Ja, je verwacht natuurlijk echt nooit dat zo'n speler bij FC Groningen nog eens een keer zijn comeback gaat maken. Flabbergasted. Een wereldster die terugkeert bij de club waar die begonnen is. Nou, mooier kan het toch eigenlijk niet. Goedemiddag. Goedemiddag. We hebben de stoute schoenen aangetrokken. We hebben contact gezocht met Bernardine. Bernardine, dankjewel daar nog voor. En we hebben eigenlijk, zonder dat Arjen het wist, in het geheim met Bernardine een afspraak gemaakt om langs te komen in München. Mark-Jan Vladeer is erbij. Die vertelt hoe hij eigenlijk met een lunchpakket van zijn vrouw en een lunchpakket van de vrouw van Wouter Gudde in hun auto stappen. En opgewonden naar München rijden. Ja, ik vond het een soort schoolrij. In het begin vond ik het een beetje kneuterig. De eerste 3-4 minuten toen Mark-Jan dat vertelde. Maar ik begon het steeds leuker te vinden. Het was eigenlijk een soort schoolreis
waarvan je iets moois mee terug naar huis gaat nemen? Dit is gewoon iets ontzettend moois. Ik had het met mijn vrouw nog over vanochtend. Hoe kun je nou de vraag beantwoorden... waarom doe je dit? Waarom kom je terug als voetballer van FC Groningen? Kun je eigenlijk denk ik in 1 woord omschrijven. En dat is denk ik toch clubliefde. En daarom doe ik dit. Ik denk dat dat ook heel duidelijk is. Ik zou dit denk ik niet bij een andere club hebben gedaan... met alle respect en alle liefde voor alle clubs. Maar goed, wij komen naar huis als gezin. Wij gaan hier weer wonen. En daarom was dit voor mij de enige optie om te gaan voetballen. En dat doe je voor de club. En ik hoop dat ik er zelf ook nog wat plezier aan ga beleven. Maar dat denk ik wel. Hij heeft een gevoel geraakt bij de Groninger. De Groninger die toch vaak in het verdomhoekje zitten. En we zitten hier maar met die klote aardbevingen. En de regering helpt ons niet. En we zijn een beetje op onszelf aangewezen. Zo voelt de Noorderling, de Groninger zeker ook dat ook. Hij heeft een gevoel aangesproken bij de Groninger waarmee dat in 1 klap allemaal gecompenseerd is volgens mij. Er is nu ineens zoveel om trots op te zijn. Hoe de club leeft, hoe de club door de coronacrisis is geholpen. Hoe ze deze wereldster met een historie die geen enkele andere eredivisiespeler komend seizoen kan overleggen, hebben teruggehaald. Het heeft echt het gevoel losgemaakt van, jongens, hier zijn we. Wij zijn er nog. Een gevoel van trots natuurlijk, ja. Hoe heb je de reacties van iedereen ervaren? Ja, heel bijzonder natuurlijk. Van tevoren weet je wel van, het zal wel eventjes wat teweeg brengen. Maar ja, je weet ook niet wat je kan verwachten, wat er gebeurt. En wat dat betreft wel heel bijzonder. Heel veel mooie, leuke reacties gezien natuurlijk. Dingetjes gehoord, meegekregen. Dat is wel heel bijzonder, ja. Als dan gebeurt, zeg maar, wat er is gebeurd en zo'n presentatie. En eigenlijk samen met het moment dat zij gingen, eigenlijk terugkwamen, zeg maar, van Duitsland naar hier. Dat je wel denkt van, jeetje, het is wel echt gewoon natuurlijk hartstikke bijzonder. En terugkomen, zeg maar, waar je bent begonnen. Ja, en dan toch ook nog hier voetballen. Ja, ik vind het vooral heel knap, zeg maar, wat hij doet. En uiteindelijk hoop ik vooral voor hem, zeg maar, dat het hem gaat brengen, zeg maar, van wat hij ervan verwacht. Traint hij? Hoe staat het ervoor? Ik kan me voorstellen dat jullie ook wel op een gegeven moment iets hadden van, we hebben er nog meer dan Robben. Maar wij zijn met z'n allen zo ongelooflijk geïnteresseerd in Robben. Robben moet eerste training Groningen laten schieten. Hoe voel je je? Ik voel me goed. Heel goed eigenlijk. Je baalde wel, hè, gisteren? Jawel, maar goed. Moet ook niet groter maken dan het is. We maken goede plannen. We hebben de beelden allemaal kunnen zien. En voor ons, Stefan, ziet het er direct al uit als iets onbereikbaars. Dat zouden wij nooit kunnen doen. Maar kun jij vertellen, hoe fit ben je nou eigenlijk echt? Nee, ik ben gewoon goed fit, wat ik zeg. Ik sta er gewoon echt goed voor. Ik ben zelf eigenlijk meer dan tevreden. Ik had niet kunnen hopen, kunnen denken dat ik zo ver ben al op dit moment. Dus dat is ook heel goed. Ik ben alleen afgelopen zaterdag heel eventjes hier tijdens de training heel even een klein momentje dat ik heel even met mijn enkel bleef haken in het gras. Nou, en dat is eventjes waarom we heel even een paar dagjes heel eventjes het gas eraf halen. Maar goed,
gezien alle resultaten van alle testen die ik ook al in München heb gedaan en ook hier een vervolg aan heb gegeven. Ja, daar staan de lichten wel op groen gelukkig. Ja, het was elke keer onderwerp gesprek. Doet hij wel mee, doet hij niet mee? Ja, krijg je dat mee? Ja, natuurlijk krijg je dat wel mee. Ik bedoel, ik leef niet in een grot, dus ik krijg heus wel dingetjes mee. Alleen ik laat me er niet door afleiden. En dat is nu ook weer, daar heeft ook iedereen zijn mening over. En dat mag ook. Alleen luister ik naar de mensen die ertoe doen. En vooral ook naar mezelf. En bepalen we nog altijd zelf wat we gaan doen. En de keuzes die we maken. En dat doen wij op de kennis die je hebt en de manier van werken. Dus wat dat betreft... ja, blijven we ook gewoon zo lekker doorgaan. Die aanloop was natuurlijk wel vol met twijfels omgeven. Want ja, de eerste training miste hij. Bij de eerste oefenwedstrijd was hij er nog niet bij. En op die momenten we hadden het wel een beetje verwacht al. Hè? Want ja, hij was inmiddels al in voorbereiding bij Bayern München. Deed hij al volop, was hij aan het trainen. Ik moet wel zeggen, de twijfel heeft ook bij mij wel even toegeslagen. En ik denk bij heel veel mensen van, gaat hij het wel redden? Gaat hij het wel halen? Gaan we überhaupt Arjen nog wel aan het werk zien? Sterker nog, er gingen zelfs al geruchten in de regio dat het allemaal maar opgezet was om FC Groningen financieel uit de stront te halen. En dat het allemaal zeg maar een soort toneelstuk was geweest. En dat Arjen Robben helemaal geen minuten meer zou gaan maken voor FC Groningen. 2 volwassen partijen die gaan toch niet een mediastunt. Het zou toch een beetje van de gekken zijn als je bij Chelsea, Real Madrid en Bayern München hebt gespeeld en je gaat even meedoen aan een mediastunt. Dus die mensen die hadden het volledig bij het verkeerde eind. De terugkeer van Arjen Robben. Het decorum mag dan anders zijn wat hij gewend is. Geen grootse voetbalstad, geen groots voetbalstadion. 36 jaar inmiddels, 12-voudig landskampioen. Winnaar van de Champions League, 30 hoofdprijzen, 96 interlands. En Arjen Robben is op een druilerige zaterdagmiddag dus echt weer voetballer. Groningen valt aan. Hier is het eerste balcontact van Robben. Naar het linkerbeen. En Roestic met het eerste toch wel aardige moment van deze wedstrijd. Daar zit Robben wel tussen en die gaat nu El Ancoury wegsturen. Beweging bij Robben. De paas is niet onaardig. Robben blijkbaar net buitenspel. Roestic, Robben. Ik voelde me wel oké, wel prima. Ja, weet je moet daar weer inkomen. En ik hecht ook verder nog niet zo heel veel waarde aan dingen die goed gaan, slecht gaan. Het gaat meer om het algemene gevoel. Ook fysiek, hoe je zo'n wedstrijd doorkomt. En dat heeft op dit moment prioriteit. Maar het is gewoon leuk. Zoiets is ook interessant natuurlijk. Hè? Dat je gaat kijken van nou, hoe ver kom je? Hoe sla je er doorheen? Hoe pakt het lijf het op? Na met name een jaar zonder voetbal. En ook dat je... ook wel door fysieke problemen ook min of meer gedwongen. Ja, het is uiteindelijk een eigen keuze geweest. Speelde wel een grote rol met de keuze om te stoppen uiteindelijk. Dus daarom heb ik altijd die slag om de arm gehouden. Van, nou ja, we moeten kijken hoe het goed uit gaat pakken. Dus ja, dat was een beetje zo een weg zien te vinden. En dat zeg ik, we hebben daar denk ik hele goede stappen in gezet. Ook een compliment naar iedereen binnen de club toe. Ik denk dat ik zelf ook keihard heb gewerkt, er alles aan gedaan heb. En nou ja, goed, daarvoor ook uiteindelijk wel beloond met weer de terugkomst op het veld. De helft half uur Almere, helft tegen Bielefeld. Goeie beweging. Daar is Robben. Robben met een schuiver. Ja hoor, daar is hij. Arjen Robben. In zijn eerste thuiswedstrijd. In zijn eerste wedstrijd. In dit stadion. Dat hij zelf ooit opende. En een hele brede glimlach. Natuurlijk. Mooie beweging van El Ancoury. Dan het puntertje naar de rand van de 16. En uiterst precies binnengeschoten.
natuurlijk wel een moment waar ik zelf ook wel een beetje naar uitgekeken heb natuurlijk. Eindelijk een keer in het eigen stadion te mogen spelen. Het is natuurlijk nu nog een oefenwedstrijd. Volgende week komt dan ook nog de eerste competitiewedstrijd tegen gelijk een mooie tegenstander. Maar dit was wel echt even leuk. We maken steeds een plan van aanpak van nou zo vullen we hem in. Volgende week gaan we weer kijken hoe je die week invult. Af en toe doe je hier en daar eens een keer een aanpassing op de groep. Afgelopen week ook. Heb ik dan zelf individueel mijn vrije dag. Die was dan weer anders dan voor de groep, omdat het dan voor mij weer beter was in aanloop naar deze wedstrijd. Dus ja, je probeert het zo in te vullen dat je zo fit mogelijk bij de wedstrijd verschijnt. En nou ja, goed, daar draagt iedereen zijn steentje bij. En veel communicatie, input van mezelf en nou ja, dan steeds kijken van hey, hoe gaat het. Weet je, en ook dat begrijpen we. Dat je als je niet speelt en iedereen zit in je nek, dat je dan denkt van ja, ik heb er even geen zin in. Als Robben zijnde om te vertellen van ik ben nog niet zo ver of ik heb een kleine terugslag. Ja, dat snappen wij dan ook wel. En dan gaan we, Ronald de Boer en Milan en ik gaan het hebben over van wat kan die verliezen? Ja, volgens mij kan je, als je zoveel in je leven hebt gewonnen, zo ongelooflijk veel hebt gewonnen, dan kan je volgens mij niet meer verliezen. Ja, daar is hij dan. Ja, 16 jaar. Dan zijn we er nog niet. 155 dagen geleden. Arjen Robben voor het laatst actief als voetballer op het veld. Toen ook een wedstrijd tussen PSV en Groningen. Maar hij toen in een ander shirt. Is dus wel mooi. Als je praat over de cirkel, dan klopt dat in dit geval helemaal. Een geweldige loopbaan hij gehad heeft, u weet het allemaal. Het is een mooi moment. Laten we hopen dat we vele van deze mooie momenten zullen meemaken. Dat hij elke wedstrijd van Groningen aan de aftrap staat. En fit is. Dat is. En fit blijft. Hij heeft de Eredivisie competitie voor Groningen 2021 in gang gezet. En is meteen achter min of meer zijn eigen paas aangehold. Arjen Robben. Malen die daar niet bereikt werd. Robben. Tweede instantie Robben. Paasje onderschept door Mauro. En Robben die het gebaar maakt dat hij gewisseld moet worden. Ai ai ai. Na 29 minuten. Dat is niet wat in het scenario stond. Ja, wel in een zwart boek. En kijk eens, het shirt gaat uit. Dit is Robben die zeer teleurgesteld is. Robben die alles uittrekt voordat hij catacombe is ingegaan. Hier het gebaar, ik moet eruit. Ja, je volgt je hart door weer te gaan voetballen. Deed het hart even pijn zondag? Tuurlijk, ja, natuurlijk doet dat even pijn. Maar dat zeg ik was er vrij snel overheen, moet ik zeggen. Het was inderdaad, dat zeg ik stormde eigenlijk het veld af. Ik was even kwaad, even stoom afblazen. En nou, toen was het vrij snel, had ik zoiets van oké, ja, kunnen, dat zeg ik, je kan gaan liggen, een potje gaan liggen janken in een hoekje, maar daar word je niet beter van. En het is gebeurd, ik kan niet meer terugdraaien, het zijn ook allemaal van die mooie clichés. Maar weet je, het gaat erom wat in de toekomst gaat gebeuren. En daar kan ik me alleen maar mee bezighouden. En dat andere, daar heb je geen controle over. Dus een keer dat beter laten gaan. Wanneer is zijn comeback geslaagd? Ja, nou iedereen zegt natuurlijk, die is al geslaagd. En in commercieel opzicht, financieel opzicht is dat ook zo. Maar ik denk dat het voor hemzelf op dit moment zeker nog niet geslaagd is. Voor de club, voor de supporters, ja, dat het natuurlijk al
ongekend is, zeg maar, wat er allemaal gebeurt. En wat het allemaal met zich meebrengt. Alleen, ja, ik denk dat het pas voor Arjen geslaagd is als hij nu ook, zeg maar, die volgende stappen, zeg maar, op het veld kan zetten. En dat hij daar ook zijn waarde gaat hebben. Ik vind dat hij niks kan verliezen. Speelt hij er 8, dan hebben wij met z'n allen een bonus. Speelt hij er 15, dan hebben we een bonus van 15. En ik hoop, wij als Fox Sports, dat hij een wedstrijdje van 20 gaat spelen. Dat hij 7, 8 goals maakt. Dat hij een klein beetje dat spriet zich er nog in zich heeft. Ja, dan is het toch allemaal al win-win. Hij is bezig aan een missie. En ik denk wel dat die missie ook is dat hij ook, zeg maar, sportief echt belangrijk wil zijn voor FC Groningen. Laatst zei hij nog van, op het veld moet het gaan gebeuren. Mijn comeback ligt op die groene mat. Dus ik denk dat het voor Arjen Robben zelf pas geslaagd is als hij, hang er eens een doelstelling aan. FC Groningen naar de play-offs loodst, is dat een mooie doelstelling. En als hij daarin daadwerkelijk een groot aandeel heeft met de nodige assists en de nodige goals. Ik denk dat het dan voor hemzelf pas geslaagd is. Kijk, weet je, daar hoeven we niet omheen te draaien. Ik wil gewoon voetballen en ik wil wedstrijden spelen. Kijk, alleen heb je niet altijd alles in de hand. Het enige wat je kan doen is alles eruit halen wat erin zit en je optimaal mogelijk voorbereiden en er optimaal mogelijk mee bezig zijn om de kans van slagen zo groot mogelijk te maken. En dat is wat we doen. En dan kan je denk ik ook niks verwijten. Als je alles geeft, dan moet je uiteindelijk word je beloond. Daar ben ik van overtuigd. En ik ben ook van overtuigd, ik ben nog steeds positief, dat het gaat lukken. Dat ik echt nog de wedstrijden ga spelen, daar geloof ik nog steeds in. Ik heb alleen geen garantie, dus we zullen het zien wat de toekomst gaat uitwijzen. Maar ik denk dat dat het belangrijkste is, dat je gewoon heel dicht bij jezelf blijft en gewoon je eigen weg volgt. En dan kan je het volgens mij nooit fout doen.